De schrik van vorig jaar zit er nog goed in. Maar peerskist doe in je 4 kilometer ongeveer een afbaand. Doet de brandmelding van mijn binnenkwam, rukte de brandwachter en ik maar verskate korpsen uit. We kregen op een gegeven moment een brandmelding, een alarmmelding, dat er zou brand zijn op de plek waar vorig jaar zo'n hele grote brand is geweest. En nou ja, dat heeft wel wat voet in de aarde, dus we was gelijk wel een beetje actie met elkaar. Van hup, in de auto gaan kijken wat er aan de hand is. En toen we aankwamen, toen was de brandweer al aan het zoeken. En toen bleek inderdaad dat er geen brand was, dus dat was wel een geruststelling. Waarschijnlijk is een oefening van de feestje bij Veenhuizen ongesjoen voor een brand in het natuurgebied. Bij deze oefening wie je namelijk flink wat reekontwikkeling. Als je dan aan de zuidkant van het terrein staat bij Smilde en je kijkt zo naar het Vochtloverveen, aan de noordkant van dat veen ligt Veenhuizen. En daar is een oefenlocatie van Defensie, een brandweer van Defensie. En die was op dat moment aan het oefenen. En ik kan me voorstellen dat je die afstand niet kunt inschatten en dat het net lijkt alsof die rookkolom uit het Vochtloverveen komt. En ja, dan is het gewoon van, diegene die heeft natuurlijk nog goed vertrouwen gedacht van, hé, verdorie, brand in het Vochtloverveen, bellen. En ik denk dat het zo gegaan is.